Veilige schoolzone De Keg en Koningshof. Benefietconcert voor Zorghuis. Het is vandaag 16 november. Dit is het PLMA-journaal. De pakjes zijn alweer bijna allemaal ingepakt en de pepernoten zijn gebakken. Het is nog maar een paar nachtjes slaap en dan is het 18 november. Sinterklaas en zijn Pieten zijn druk in de weer met de voorbereidingen voor de intocht in Nederland. Op zaterdag 17 november komt Sinterklaas met zijn mooie pakjesboot aan in Roermond. Een dag later start om 1:30 het feestelijk programma op de Grote Markt in Venray. Sinterklaas vertrekt vanaf de Leunsweg via de Paterstraat en Grote Straat naar de Grote Markt, waar hij door de kinderen ongetwijfeld hartelijk wordt begroet. Wethouder Aik Busser opende vrijdag de veilige schoolzone rondom de basisscholen De Keg en Koningshof. Hij deed dat door het winnende ontwerp van het officieuze verkeersbord te onthullen. De veilige verkeerszone moet de verkeersveiligheid voor de schoolgaande kinderen vergroten en de ouders stimuleren hun verkeersgedrag te verbeteren. Het winnende ontwerp werd gemaakt door Annelie van Laren van groep 8 van Koningshof. Vooral rond de aanvangstijden van beide scholen is de drukte van juwelste. Er ontstaan regelmatig onveilige situaties en de buurt ervaart parkeerhinder. De werkgroep Veilige Verkeersomgeving De Keg Koningshof, directie, politie, buurt en gemeente hebben samen enkele aanpassingen gemaakt die de schoolomgeving veiliger moeten maken. Dat zijn hier de zebrapaden deze kanten, maar aan alle kanten de plekken daarachter met de scholen, met de naam school op de straat. Daarachter bij Tinnegieterstraat is nog een extra parkeerplaats gemaakt voor de grote BSO-bus. Er kunnen zelfs 2 BSO-bussen staan, want die stond normaliter altijd op de straat. Was wat lastig voor mensen die hier wonen om eruit te rijden, achteruit, vooruit. Dus dat is ook gerealiseerd. Daar wat uitsparingen met een verlaging erbij. En dat de mensen toch nog netjes eruit kunnen. Die maatregelen zijn genomen. Dan natuurlijk het bord wat geplaatst is. En moet herinneren de mensen die met de auto komen welke rijrichting ze moeten volgen. Dat het zaakje toch soepel verloopt hier. Dat iedereen gemakkelijk door kan rijden. Ook werden rond de scholen 2 Victor Veiligpoppen geplaatst. De gemeente Venray juicht het eigen initiatief toe. We zijn al heel lang bezig met ons beleidskader veilige schoolomgeving. Nou, in dat verband worden er allerlei maatregelen uitgevoerd in samenwerking met scholen. Leren we ook steeds opnieuw. Dit is eigenlijk het laatste project in dat verband om echt de openbare ruimte aan te passen. En waar we nu mee verder gaan is vooral het thema gedragsbeïnvloeding. En we hebben gaandeweg dus ook geleerd en door dat leren is hier nu ook een project ontstaan waarin verkeersouders een projectgroep hebben opgericht en samen met de buurt, samen met de kinderen, samen met de gemeente, samen met de politie hier de zaak hebben aangepakt. En zo ontstaat er steeds iets beters als je met elkaar dingen doet waar ook draagvlak voor is. En dat betekent dus ook dat nu je alles hebt afgerond qua openbare ruimte, dat je ook kunt gaan richten meer op het gedrag van mensen. En daar is eigenlijk die actie met zo'n verkeersbord, zo'n officieus verkeersbord, is daar eigenlijk ook voor bedoeld. Dat je meer en meer mensen bewust gaat maken van hun eigen verkeersgedrag. En dat je daarmee zeg maar, het gedrag ook beïnvloedt. Inwoners van de gemeente Venray kunnen tot aan het eind van het jaar weer gratis hun tuinafval aanleveren op het milieustation aan de Metaalweg. Ook kunnen ze daar bladeren die in hun tuin zijn gevallen kwijt. Op het milieustation kunnen Venraynaren ook ander afval gratis aanbieden. Het kost niets om de volgende afvalstromen in te leveren: papier, karton, kunststof verpakkingsmaterialen, elektrische apparaten, blik en autobanden zonder velg. Alle inwoners van de gemeente Venray zijn welkom op vertoon van een afvalpas. Bedrijven kunnen geen afval aanbieden op het milieustation. Vrijdag 30 november vindt voor het eerst Music for Roy plaats. Een benefietconcert dat in de sporthal De Wetteling wordt gehouden. De opbrengst van het concert gaat naar het Zorghuis in IJsselstein. Dit appartementencomplex voor mensen met dementie of een meervoudige beperking wordt op dit moment gerealiseerd. Muziek voor Roy biedt een gevarieerd programma. We beginnen de avond met de Koninklijke Kapel van de Luchtmacht. Zij treden samen op met Beppie Kraft. Dat is een behoorlijk unieke gebeurtenis. Dat is nog nooit gebeurd in Nederland, dus dat is al heel bijzonder. Daarna hebben we een hele korte pauze en dan gaat het programma verder met Undercover en Big Benny. En tijdens de Koninklijke Luchtmachtkapel treden ook nog een aantal lokale artiesten op hier uit de buurt. We hebben onder andere Don Mulders, we hebben Tamara Konings, Lisanne Arts komt zingen, Stef Klasses. Dus jong en iets ouder talent uit de regio komt bij ons optreden. De kaartverkoop is sinds de eerste week van september al gestart.
Er zijn 2 verschillende soorten kaarten beschikbaar. Dat verschil is ook merkbaar in de verkoop. De eerste is voor het begin van de avond, voor de Luchtmachtkapel en Beppie Kraft. Die kaarten die gaan opeens heel erg hard. Ik denk dat we nog een kleine 100 kaarten in de voorverkoop hebben en dan is het uitverkocht. Dan zitten we vol. Voor het tweede gedeelte zijn nog ruim voldoende kaarten te krijgen. Maar we rekenen daar op een iets jeugdiger bezoeker en die beslist vaak pas op het laatste moment. Dus daar maken we niet zo zorgen over dat het toch vol komt. De dag na Music for Hooi wordt een speciale Sinterklaasmiddag georganiseerd voor de medewerkers, vrijwilligers, sponsoren en hun kinderen. Ook de opbrengst hiervan gaat naar de realisatie van het Zorghuis. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond om 7 uur is in het programma Onder 4 ogen burgemeester Hans Gielissen te gast. Zondagavond ziet u het weekoverzicht. Zo dadelijk ziet u nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Zaterdag overdag is het droog en er zijn zonnige perioden en wolkenvelden. Het wordt 's middags 10 tot 12 graden. De wind wordt matig. In de namiddag en avond komt er meer bewolking. Later op de avond kan er af en toe wat regen vallen. De zondag begint regenachtig, maar in de loop van de middag wordt het droog en klaart het op. Een prettig weekend toegewenst.